Zo'n de oerwinning van het Marokkaanse overtal op Portugal, sneun op het WK in Qatar, binnen de Marokkaanse vlaggen populair. De bestellingen binnen oer de top bij de Dokkumer Vlaggencentrale. Het is dit weekend echt losgebarsten. De Marokkaanse vlag is normaal gesproken niet een hardloper van ons. Maar afgelopen weekend hebben we al zeker 5 keer zoveel vlaggen als dat we normaal in een jaar verkocht van de Marokkaanse vlag. Om alle bestellingen bij te houden, is de Vlaggencentrale begonnen met het prinsje van de vlaggen. En dat is wat oors als oors. Normaal gesproken worden onze vlaggen allemaal met de authentieke zeefdrukproductie gemaakt. En dat betekent dat er een lang proces aan vooraf gaat met het belichten van ramen. Deze vlaggen zijn geprint, waardoor we ze sneller kunnen maken. En qua confectie is deze vlag eigenlijk iets simpeler. Maar lijkt het ook een beetje op een spandoek, waardoor je het ook als spandoek of cape kan gebruiken. Vlaggen van orenhele finalisten op het WK binnen toch minder populair. Maar dat is net voor Susanne net gek. Ik denk zelf dat dat komt omdat Marokko en een unieke prestatie heeft neergezet. En omdat we natuurlijk in Nederland ook wel een grote Marokkaanse community hebben.